Ja, een mooie voetbalvrouw. Daar moet je hard je best voor doen. Kost veel geld, maar veel grote voetballers hebben dat geld. Daar hebben ze hard voor gewerkt en daarom maken zij eerder kans op een mooie voetbalvrouw. Hallo, goedemiddag. We zijn vandaag in Tilburg. Welkom bij deze video. Mijn naam is Mauri. Je boy Mauri. We gaan het vandaag hebben over voetbal. Over voetbalvrouwen en de voetballers zelf. Ten eerste, wil je een voetbalvrouw krijgen, moet je daarvoor een lange weg afleggen. Het begint vanaf dat je jong bent. Een jaar of 5, 6, dat je begint te voetballen in de F's. En zo door de jaren heen word je groter en leer je voetballen. Je leert kunstjes, je leert samenspelen, maar ook belangrijk, je leert verdedigen. Nog belangrijker is dat je leert scoren. Al deze eigenschappen leer je door de jaren heen en uiteindelijk word je een man. En op dat moment ben je gescout en voetbal je in het betaald voetbal. Dan zijn je hormonen actief en dan verlang je naar een vrouwtje. Dat is een voetbalvrouwtje. Maar in deze stadia van je leven zijn die voetbalvrouwen nog niet heel bekend. In de voetbalwereld en in de mediawereld. Neem bijvoorbeeld Wesley Sneijder. Hij is al een aantal jaren bekend in de voetbalwereld. En in de media is het bekend dat hij een relatie heeft met Jolante Cabal van Kassenbergen. Iedereen weet dat en dat is algemeen bekend. Ook heb je Piqué, een Spaanse voetballer. En zijn vrouw is Shakira. En Shakira, zij is een muzikant. Maar om zo'n reputatie en zo'n naam te krijgen in de voetbalwereld, moet je heel lang voetballen. En voornamelijk heel goed voetballen. Want hoe beter je best doet, des te beter vrouwtje kun je scoren. En horsefighters, die hebben de mooiste vrouwtjes. Voetballers zijn horsefighters. En horsefighters, die hebben de mooiste voetbalvrouwen. En dat is een belangrijk iets voor een voetballer. Want in zijn vrije tijd moet hij afleiding hebben. En misschien wilt hij kinderen. En ook is het belangrijk dat je in de voetbalwereld je best hebt gedaan en je steentje bijgedragen aan alles wat erbij komt kijken. Je hebt bijvoorbeeld Foppe Daan, een oud-trainer van SC Heerenveen. Ik heb Foppe Daan geïnterviewd, omdat ik hem ooit een keer tegenkwam in Friesland, waar hij ook vandaan komt. Toevallig was het ook in zijn geboorteplaats, Akkrum. Zijn naam is bekend dat hij heel veel clubs en teams over de wereld heeft geholpen aan de zegen te behalen. En dat is belangrijk in de voetbalwereld. Ik ben ook trots op dat interview, maar helaas is dit interview van het web, het YouTube, verwijderd. Verder bekende voetballers en bekende voetbalvrouwen. Ik ken er niet heel veel. Ik heb zelf ooit de poging gedaan om voetbalster te worden, om voetbalkampioen te zijn. Ik ben wel eens kampioen geworden in het verleden, maar ik ben nooit echt een profvoetballer geworden. Daar kwam ik achter toen ik 18 was, of een jaar of 16. Toen ben ik ermee gestopt. Toen ben ik andere dingen gaan bekijken in het leven. Nou, voetbal is wel mijn ding natuurlijk. Hè? Rabona TV. Daar draait het om. Voetbal is een enorme bestaan in de wereld. Neem het wereldkampioenschap, het EK, het UEFA Cup, de Champions League. Zoveel mensen die ermee te maken hebben. Baantjes die erin omrollen. Geld wat erin omspeelt. Voetballers en hun kwaliteiten. Urenlang trainen. Een dieet wat erbij komt kijken. Als profvoetballer heb je een voetbaldieet nodig. Daarbij je komt kijken dat je eet volgens een dieet. Niet alleen voetballers hoor. Allerlei sporters. Dat is heel belangrijk in de voetbalwereld. Als je een leuke voetbalvrouw wilt krijgen in de voetbalwereld, is het belangrijk dat je goed je best doet en dat je veel geld verdient. Want heb je geen geld, dan heb je lang niet zo'n mooie vrouw als iemand die wel heel veel geld heeft. Horsefighters doen er natuurlijk altijd aan hun best om veel geld te verdienen voor een mooie voetbalvrouw.
Een mooie vrouw is belangrijk. Sorry, voetbalvrouw. Mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie dit leuk vonden wat we hebben gefilmd vandaag. Ik vond het leuk, iedereen vond het leuk. Bedankt voor het kijken, dikke bok door. En tot de volgende video. Vergeet niet te liken en vergeet niet te abonneren. Vergeet ook niet deze video te delen. Bedankt. Boom! Later.